programma Gewest Friesland. In dat programma laten we flitsen zien, reportages zien, zat hij in het programma van het Gewest, dat Gewest. Ik zit even flitsend, want mij eens even zien. We gaan weer om naar 1980. Toen draaide dit in het programma van het Gewest, dat Gewest. Dat is en nu vreeg ik Johan van der Zee, want hij had deze reportage maken. Een Starfighter. Ja, of een F-16, dat weet ik net. 1980, ja, ik weet het ik. Nee. Ik ken die dingen niet. Nee, en ik vreeg het doe ik al niet van die meesten docteren. En toen meende ik maar dat het een F-16 was, maar de witte Starfighter. En we hadden nou F-16's of... We hadden nou F-16. Ja. Nou, dan weer dat een Starfighter. Starfighter, oké. Nee, dat is dat kwarte stukje was toch bedoeld. Ja. Want we beginnen namelijk naar een reportage die zo in die tijd maken over de loodshinder in Marsum en Jelsum. Dat had altijd heel zwier west van die mensen om daar de basis te ondergaan. Zeg maar serieus, Boele de Haan, denk ik, aan nog in een stoel zitten. Ja, maar Jaap, wethouder Jaap. Ja. We komen hem wat zien aan. Ja. Maar dat is toch eigenlijk daarom zit ik het, een nice onderwerp. Ja, maar dat dienen we echt wel. Net zo'n soort. En in dit geval hebben we zelfs de commandant van de vliegbasis had in de studio geweest. In die periode helden we meestal naar de studio om te reageren op een reportage. En de commandant van Doe die tijd wie in de studio. Ja. Nou, en die vond dat het nodig weer om zoveel lawaai te maken. Daar kan het uit op del. Ja. Dat meid je dan gewoon. Maar het rare weer wel dat als wij daar filmen, dan werd dat natuurlijk dadelijk bekend op een basis. En dan waren er volle minder flying. Ja, hè? Ja. Dat dienen ze mee op zich. Ja, en er waren weer iemand in Jelsum die bellen dan ook naar de basis. Dat bij de win. Ja. Dus... Ja. Dus op die manier ging dat. Dat het publiek net op dezelfde wijze op een hoogte gebracht waren als die mensen in Marsum die er de hele dag les van hier. Nee, precies. Ja. Okay. Nou, leven we maar gauw als jij in 1980 een reportage over loodshinder vanwege de vleerbasis layout in van Gewest, dat Gewest. Jelsum en Marsum, de dorpen die beide in het verlengde van de stadbaan liggen, zullen op den duur huizen kwijtraken. Voor zover nu bekend zullen dat in Marsum 70 en in Jelsum 40 zijn. Dat betreft deze streek. En dan ga je deze traaisprong voorbij en dat rent tot en mooi dat plaatsje daar. Mijn bevat het ongeveer een 40 huizen, meneer Van der Zee. En waarom had dat nou eigenlijk precies? Ja, als die nieuwe geluidshinderwetter komt, nou, dan lieken er dus oezen meer voor deze dorpjes. Ik kan wel zeggen dat wordt een fatale klap. Want het rent dus echt nog verder daar aan het sportterrein daar. Nou, en dan loopt er een liedje kombebouwing hierover. En nou, dan kun je dus wel begrijpen, dan krijg je de gemeenschap, die krijgt wel zo'n klap. Dat maakt net terug in. Maar het gaat net in één keer, hè? Nee, je hebt het dus, als er een huis dus leeg komt, dan maak je dus net op naar je inwenning. En dan krijg je op laatst een verkrachting. Een deel van Jelsum ligt aan de weg Stiens-Leeuwarden, die vlak langs de stadbaan loopt. De bebouwing aan die weg moet verdwijnen. Ja, dit zit er al hierbij. Dit is dus de Breedijk. En dat betreft aan beide kanten van de Breedijk. En dan gooi je dat verder uit en er is ook nog een behoorlijke grote industrie. Maar ik wil net dat die erbij is. Dat weet ik dus net helemaal goed. Het is toch verschrikkelijk dat ze alle hier afbreken. En daar komt hier een ongeluk ook, hè? Ja. Of tenminste weer in elk geval. Ja. Maar ze zijn op heden hoe ze reizen. Dat is vaak oors. Ja, zou dat nou komen omdat wij hier binnen? Oh, dat zit er ergens wel in. Dat is een F-16, hè? Ja. Nee, dit is een Starfighter. Ja.
Nou, ik stond op het tuin en dan was ik aan het wieden en ik sta zo met de rug naar de lucht, zeg maar. En dan komt een vliegtuig over, nou niet mooi meer. Rakelings, bats. Dat ik ging gewoon even naar de grond. Nou, ik naar de basis bellen, ja. Nou ja, mevrouw, ik zal het opgeven, mevrouw en zo, mevrouw. En dan 3 stuks. En dan? Maar kijk, had het zo... Ja, en dan weet ik het ook niet. Ik heb ook alles eerder gebeld. Dan gaat het even goed door. Dat betekent dat u er erg veel last van heeft. Nou ja, het is niet meer te leven, nou. Maar aan de andere kant, als er gezegd wordt, deze 70 huizen moeten weg. Ja, kijk, daar is nog weer wat anders. Maar kijk, wie bouwt nou zo'n vliegveld hier in de bebouwde kom? Wie doet dat nou? Waar in de wereld vind je nou een vliegveld die zo dicht in de bebouwde kom zit? Want die huis die stond hier toch al lang. En dan zeggen ze, jullie hebben te veel druk te maken. Wij hebben te weinig druk te maken. We hebben veel meer druk dan veel eerder. Niet? We hebben een bladje van de gemeente gekregen, een officieel bladje. En daar staat op wat pad van Massum zou wat voort moet. En dat is de noordkant van Massum. Kun je wat aanwijzen? Jawel, ik kan wel wat aanwijzen. Je staan hier op de Bitgemerdiek, is het net zo? Dit is de oude Middelzeedijk, om even nauwkeuriger te wezen. Dan weer voor hen de Middelzee, dat leidt naar het Vlingerveld. En dan moet dit stuk van de Bitgemerdiek, dat moet je wij. En dan parallel aan de Bitgemerdiek is aan de eerste kant de Sasker van Heringenwij. Dan moet ik een stuk met huizen van wij. Dat is een hele nieuwe street, hè. Die is hier komen na de oorlog. En dan vind je aan de westkant van de Bitgemerdiek, daar ik parallel aan, dat is de tramstreet. En die moet er zo wat heel en daarbij. Deze tramstreet, dat is een streek. Een streek, dat is dus een street met aan één kant huizen. Ja. En dan na deze... Dan moet je even stilwezen, hè? Dat moet even stilwezen, ja. Dat kan ik net boven droppen. Nee. Nou, en na de oorlog zijn al deze huizen die je ziet aan de... Want van huis nou aan de linkerkant, die zijn gebouwd. En dat zijn nieuwe huizen? En dit zijn alle nieuwe huizen. En nu is het zo dat dit haast alle keer eigen huizen. Dus de mensen die in deze street wonen, die hebben alle keer een eigen huis. En hoe komt dat En nou je kan wel begrijpen dat die mensen een beetje meer hecht zijn aan haar huis dan als ze hier. Wij zitten wat vaster hier. En hoe komt het nou dat er zijn er bestaat een grote kans dat het huis voort mag? Nou, dat vindt men natuurlijk tegen spijtig. Ja. Ja. Ja, Defensie schijnt dit onderzocht te hebben. Men is toegekomen met een bedrag van 150 miljoen. Enkele weken later noemde de minister 200 miljoen als getal wat het gaat kosten. Wij zijn daar niet van onder de indruk. Wij vinden gewoon dat daar tegenover staat zoveel ellende en zoveel leed wat er over de mensen zelf komt hier in de dorpen. Dat het ook mee gaat moeten tellen. Terecht zijn de gemeentebesturen ook begonnen met de mogelijkheden bekijken van een kosten-batenanalyse over wat het hier nou eigenlijk allemaal gaat kosten als deze maatregelen doorgezet gaan worden. Om eens gewoon hard te kunnen maken van kijk, aan de ene kant schermen jullie met dat bedrag van 150 miljoen, aan de andere kant gaat het toch ook een indrukwekkend bedrag kosten. Waaraan? Aan isolatie van de huizen die niet afgebroken gaan worden en aan afbraak van de huizen, dus het opkopen van deze woningen op den duur. Nooit hierin gemeten kan worden de tragiek van het hier blijven wonen in een dorp wat in feite gedoemd is om te verdwijnen. Gaat het tegen de vliegbasis of gaat het tegen de geluidsoverlast? Het gaat zeker niet tegen de vliegbasis, het gaat tegen de geluidsoverlast. We hebben gekozen voor een defensiesysteem en zoals u weet zijn de verenigingen van dorpsbelangen niet politiek bezig. Het zijn geen politieke verenigingen, dus ook de commissie Geluidshinder is zeker geen politieke club. Het kaartje met lawaaibelastingscontouren, dat geeft niet weer de hinder die er op dit moment is. Maar we hebben het gevoel dat Defensie een voorschot heeft genomen op toekomstige ontwikkelingen. Dat er dus aanmerkelijk meer gevlogen gaat worden in de toekomst. En dat dat kaartje daarvoor de ruimte moet geven. Wel, als je dan te doen hebt met een luchtvaartwet die de bedoeling heeft de mensen te beschermen. En die mensen kunnen zelf niet nagaan wat de uitgangsgegevens zijn die leiden tot deze drastische maatregelen, afbraak enzovoort. Nou, dan is er iets fout en dan willen wij doodeenvoudig die uitgangsgegevens
boven water hebben, die hebben geleid tot deze lawaaibelastingscontouren. Ja. Maar toch kun je ook zeggen, de mensen in Marsum en Jeltsum met name hebben veel last van het lawaai. Die huizen die mogen niet weer verkocht worden, die moeten op den duur afgebroken worden. Is dat dan niet beter voor die mensen? Het is gegroeid. Het is gegroeid in een groot aantal jaren. En de mensen die hebben eigenlijk weinig kans gehad steeds om hier iets aan te doen. Het is wel geprobeerd in het verleden. Alleen dat is toen mislukt. Maar voorop staat gewoon, de mensen willen hier wonen in deze dorpen. En die herrie die is er en die herrie die is in feite ontoelaatbaar. En dus is het een goede zaak als we nu gewoon door gaan zetten dat die herrie verdwijnt, want het kan niet. Dat hier de vleerbasis, als je nou voorstelt dat ze dit soort dingen nou wegkrijgen met die JSF, die komt. Ik weet ze. Kerst West reportage maken. Ja. Hierna ga ik nog een maken. Ja. Hetzelfde ongeveer. Ja, hetzelfde, ja. We doen even heel wat oors. De vat een skip door Friesland met geweldig kleurde schilderen zeilen. Het is een jongetje, 94, denk ik ongeveer. Hoe vies dat? Nou, daar wist er ook wel. Okay. Ik denk in dit geval door het Fries Museum. Ja. Want hier in dezelfde tijd hier die dus een tentoonstelling van Gerrit Postma. En Want dit is de kunstenaar. van deze kunstenaar. Ja. En ik denk dat die mij daarover bellen. Ja. En toen ben ik naar Greens gegaan, want daar wennen Postma. Daar had ik bij hem in het atelier geweest. En toen hebben we al naar de Lords geweest. Dat is echt in Greens, is het beschilderen. En nou, dat hebben we filmen en toen hebben we, en dat is natuurlijk fantastisch om te doen. Ja. Zo'n skip met zo'n zeil door Friesland. Ja, alhoewel ik weet nog wel dat bij me heel soort mensen ook al zijn van wat maakt het in die orde gedoog? Dat is, ja, ik vond het mooi. Ik vond dit terug het land. Ik ben helemaal niet zo kapot van het werk van Gerrit Postma, maar dit ding door dat land, ja. Nou, we zullen de eerste even zien. We kennen het publiek mij praten over een reportage in 1994 over Gerrit Postma. Met dit schip wordt Friesland de komende 2 maanden een heel groot museum. Beeldend kunstenaar Gerrit Postma raakte namelijk zo onder de indruk van zo'n zeilend schip dat hij besloot de zeilen te gaan beschilderen. Dat leverde een kunstwerk op van zo'n 500 vierkante meter. Tot eind augustus vaart het schip door Friesland en wie wil, die kan ook aan boord stappen van dit varend schilderij. Het is een droom. Hè? Ik dacht wel eens op een nacht, wat dacht ik, ja, kan het eigenlijk zo? En weet je wat ik nu zie, dat dacht ik natuurlijk nooit aan tijdens het schilderen. Dat iedereen, die maakt foto's van het schip. Met een camera, wat dan ook. Maar iedereen die staat zo te knippen en te kijken. En, ja, hoe vaak nog? Nog. Er is nog nooit dus een schilderij geweest wat zo vaak is gefotografeerd, denk ik. Nooit. Voor mijzelf was het altijd een soort droom dat als je onder zo'n aquaduct doorrijdt met je auto, dat je dan boven over het water iets prachtigs ziet voorbij glijden. En eens was daar Gerrit Postma en pratend ontstond het idee, want hij wilde ook zoiets zo graag. Het is belangrijk werk wat hij maakt. Ja, ik vind het een hele goede schilder.
hè? Mooi van kleur. Rood is rood. Het is Ferrari rood. Kom maar, dik aan vluchten door. Ja, mooi. Het is ongeveer een paar jaar dus geleden. 3, 4, 5. En weet ik niet precies. Toen moest ik tussen Friesland eenmaal wachten. Maar het was de brug. Die was open. Die of dicht. Ik weet niet precies wat het is altijd. Hè. Is de brug open of is de brug dicht? En ik stond daar met de auto en ja. En op mijn manier wel eens wat. Je kijkt eens wat zo. En ineens zag ik daar ergens bij de horizon tussen zeilen. Met daaronder natuurlijk dus een schip. Maar het schip zag je niet. De wal was er ook natuurlijk. En het schoof, is dat Nederlands? Het schoof door het land. Heel langzaam. Toen dacht ik, goh, dat moet ik schilderen. Dat is het. Vind je nog groot, Patrick? Goed zo, jongens. Wat mooi, hè? Ja, prachtig. Mooi. Mooi, hoor. Ja. Gigantisch. Prachtig. Net een droom. Wat zeg je? Het is een droom. Het is een droom. Ja, het is net een droom. Ja, prachtig. Het is gigantisch. Hè? Het is een Friese maatkast. En de Friese maatkast, dat is een schip die is 3150 bij 625. En die is gebouwd om in Friesland door de kanalen en door de sluizen te varen. Vandaar Friese maatkast. In originele staat? In originele staat. Zoveel mogelijk origineel, ja. Maar de zeilen? De zeilen zijn niet origineel. De zeilen die zijn beschilderd door Gerrit. En Gerrit die is verleden jaar samen met Marie Vermeer van Zeilvloot Lemmers daarvoor bij me geweest. En die hebben gevraagd of ik voor het project voelde om met een geschilderd tuig rond te varen. En ik heb het werk van Gerrit bekeken. Dat was abstract en ik vond het erg mooi. Dat sprak me erg aan. En daarom heb ik aan het project meegedaan en ik heb er geen spijt van. Het moderne tuig met het oude schip, het contrast vind ik prachtig. Het museum is heel veel groter geworden zo. Daar hoort nu ook al het Friese vaarwater bij waar het schip terecht kan. En dus de blik van de mensen die door Friesland rijden zal regelmatig getroffen worden door iets prachtigs wat opdoemt in de verte en wat weer in de andere verte verdwijnt.
Wij gaan reportage showen en dat bedoel ik eigenlijk, ik zei laatst bij iets van Anton Heijboer en die kwakte dan wat verven erop en dat waren dan weer voor duizenden euro's of we gaan doen nog verkocht. En dan denk ik van, wat zit je nou voor kunst in? Ik smaak wat verven op zo'n skip en dan komt het op zijn zeil en dan komt het wel omhoog. Maar door zei het is kunst? Dat zei ik net. Dat zei ik net. We hadden dus bijwest en dan is juist net alleen Gerrit Posma, maar een grote biesem verf op het doek smaren, maar weer meer. Er weer nog meer, die maar zijn roller daar aan de gang winnen. Maar als het dan juist, dan is het wel, dan had het wel wat. Of dat nou kunst is, dat weet ik niet. Dat kan ik net beoordelen. Ik vond wel dat zeil op dat schip, dat joeg een mooi effect. En als dat dan echt nog door het land vaart, dan wordt het nog mooier. En de tentoonstelling vond ik volle minder. Zo, daar hing je dan een aantal van die doeken en die met die aanspreken of net. En dat sprutst mij net sabot gewoon. Maar ik vond het, ja... Nou, het beeld is mooi, dat zegt hoe dat aquaduct in een vat, dan ben je als automobilist, show je ernaar, dan rijd je haast ergens roosje aan. Maar het is wel apart. Maar de presentatie daar ik die in. Dus telefonisch contact met de skipper, de presentatrice, Astrid Serkei, die stier op onder dik. En precies op het moment dat zij haar tekst was, hoe kwam dat skipper onvaren. En dat slag alweer wonderwel. Dat hij echt nog maar de spoorbregen te maken, want die moest hier wezen, enzovoort. Heel spannend moment. In deze aflevering van Gewest Friesland, waarin we reportages zien die in van gewest tot gewest. We zijn er na een week weer, want dan dag.